Zo'n kleren Sekou contest, Sekou. Dat het zo erg is. Ja, echt contest vanmorgen om 6 uur. Ja, dat het zo erg is, heb ik niet vaak meegemaakt. Het is ook... Ja. Nee, ik heb het niet genomen, Theo. Ik kan jou er af en toe zo haast niet uithalen. Ik kan jou er af en toe haast niet uithalen. Zo erg is het op dit moment hier tenminste. Ik weet niet hoe het bij jou is, maar ik heb ontzaglijk veel last van die Belgische stations. Ja, en hoe lang dat nog doorgaat, dat moeten we maar even afwachten. Nee, Theo, ik heb het niet kunnen nemen van ADG. Sommige stukken wel, maar een heleboel ook niet. Dus het is helemaal sterk afhankelijk van de omstandigheden. Maar is de modulatie inderdaad wat, blijft er inderdaad wat achter, Theo? Ja, dat had ik PA3B van Papa India via Sierra, Romeo Sierra.